Dames en heren, jongens en meisjes, op dit moment is het allerbeste Brawl Stars event ooit gestart. Je hoort het goed, het allerbeste. En dat is oprecht zo. Want je hebt natuurlijk wel regelmatig een event gehad dat je bijvoorbeeld 100 startups gratis kon krijgen. Of dat je 1 of 2 legendarische startups kon krijgen. En dan denken jullie, is dat dan nog beter dit evenement? In principe wel ja, want 100 startups is heel nice. Maar vaak krijg je daar gemiddeld maar 2 legendarische startups uit. En in dit event kan je in totaal 5 legendarische startups krijgen. En uit legendarische startups kan je echt zieke dingen krijgen. Dat is echt niet normaal. En wat ook heel nice is, is dat ze weer 1 miljoen edelstenen weggeven in dit evenement. Ik zal het eventjes allemaal uitleg gaan leggen zometeen. Voor alle Nederlandse kijkers die misschien dat Engelse filmpje wat minder goed snappen, dan zijn jullie allemaal zometeen helemaal up-to-date hoe dit evenement werkt. Het is ook echt een heel leuk evenement. Dus dat vind ik ook nice. Maar voordat we verder gaan, wil ik jullie natuurlijk eerst vragen om dat duimpje omhoog achter te laten. 2000 likes voor dit zieke evenement. Zou heel nice zijn als dat gaat lukken. En vergeet ook niet te abonneren en op dat belletje te drukken. Blijf jij op de hoogte van al mijn video's. En mocht je natuurlijk iets kopen in Brawl Stars, vergeet natuurlijk niet de code BOUS. Wordt gewaardeerd. Oh ja, en ik zal trouwens even naar mijn free-to-play account gaan. Want dan kunnen jullie het ook meteen zien. Ik had de Stardrops al vrijgespeeld op mijn hoofdaccount. Je hebt op dit moment dubbele dagelijkse Stardrops. Dus dat is wel ziek nice. Oh kijk, hier komen ze. Dus dat betekent dat je elke dag gewoon 6 gratis Stardrops kan krijgen. En dat is het begin van het event. Dat krijgt iedereen, dat is meteen het geval. Maar nu eventjes, wat houdt het event in? Daarna gaan we naar de rewards die je kan krijgen. Om positiviteit in Brawl Stars, zeg maar, te verspreiden, willen ze eigenlijk ervoor zorgen dat iedereen thumbs ups gaat gebruiken. Dat is deze reactie die je moet gebruiken, die ik hier nu heb geselecteerd. Die moet je eigenlijk elke keer gaan gebruiken. Gewoon een duimpje omhoog naar je tegenstander of teammate. In principe niet altijd die negativiteit, want jullie merken zelf waarschijnlijk ook heel vaak, als je potje Brawl Stars speelt en je doet het een keer wat minder goed of het gaat niet zo lekker, heb je altijd teammates die een duimpje omlaag doen of boos doen. Dat heb je gewoon zo vaak. En om positiviteit te verspreiden in de game, willen ze die duimpjes omhoog stimuleren. Op het moment dat er in totaal, moet ik even kijken, 100 miljoen keer de thumbs up is gedaan, die emote is gebruikt in de game, dan krijgen we allemaal 2 keer zoveel XP, dagelijkse XP. Dus dat is nice. En dan als er in totaal 200 miljoen keer die emote is gebruikt, krijgen we dubbele mastery madness. Wat houdt dat dan in? Waarschijnlijk weten de meeste het al. Maar dat zorgt ervoor dat je 2 keer zo snel dit pad voorbij gaat. Dus dat is wel nice. Dus dan kan je hier veel sneller alle rewards vrijspelen. En vanaf dan gaan we samen sparen voor legendarische Stardrops. In totaal kan je 5 legendarische Stardrops krijgen. En dat is tussen de 500 miljoen van die thumbs up en tussen de 10 miljard is dat volgens mij. Ja, 10 miljard. Dus dat is echt niet normaal veel. Ja. Maar stel, we halen dat met iedereen van de heel Brawl Stars, dan krijgen we allemaal 5 legendarische Stardrops. En die krijgen we dan 20 juli. Dus het is niet als we de 1 vrijspelen dat we die meteen krijgen. Nee, op 20 juni dan krijg je in 1 keer alle legendarische Stardrops. Dus je krijgt dan in 1 keer misschien 4 of misschien zelfs 5 legendarische Stardrops. Dus dat is wel echt ziek nice. En dat allemaal gewoon door om dat duimpje omhoog in de game te doen. Ja, ik hoop echt dat we dat gaan halen met z'n allen. Want dat zou echt heel erg nice zijn. Maar nu eventjes naar de giveaway. De giveaway van 1 miljoen edelstenen kan je winnen als je een foto of filmpje plaatst op social media. En dat je iets positiefs doet in Brawl Stars. En duimpje omhoog richting iemand. Of het maakt in principe niet uit, als je mij iets positiefs doet, moet je even de hashtag Thumbs Up voor Brawl en hashtag Brawl Stars toevoegen in de comments. En dan maak je dus kans op een van die, ja, dan maak je kans op die 1 miljoen edelstenen giveaway. Dat is echt niet normaal. Als je 1 miljoen edelstenen hebt, dan kan je eigenlijk gewoon alles kopen wat je wil in Brawl Stars. Dat slaat helemaal nergens op. Maar dat is wel echt ziek nice. Heel goed evenement. Gewoon de positiviteit erachter vind ik heel erg goed. Maar gewoon überhaupt dat je al die legendarische Stardrops kan krijgen, is heel erg nice. Laat even weten in de comments wat jullie daarvan vinden. Maar laten we nu maar even een potje gaan spelen. En dan ga ik natuurlijk even mijn thumbs ups gebruiken. Kunnen we nog even wat Stardrops vrijspelen. En nog hier wat rewards. Dat is ook lekker. Ik zal me trouwens meteen even die credits claimen. Even kijken wat we nog uit deze Stardrops kunnen krijgen. En dan ben ik benieuwd of iedereen de hele game allemaal thumbs ups gaat geven. Ik denk wel dat dat gaat gebeuren. Lijkt mij in ieder geval. Even kijken. Heb ik nog opdrachten voor bepaalde knokkers? Oh, ik kan wel even met Lily of Bonnie spelen. Dat is denk ik net wat lekkerder.
Ik kan trouwens beter in Duo Showdown spelen, want daar hebben we ook nog opdrachten in. Dan doen we dat wel eventjes. Dan gaan we eens gewoon hier ook kijken of er allemaal mensen alleen maar thumbs up aan het geven zijn. Ik hoop het wel, want hoe meer mensen dat doen, hoe sneller we dus uiteindelijk die legendarische startups gaan vrijspelen. En hoe meer we er gaan vrijspelen. Trouwens, snelheid maakt niet heel veel uit, want we moeten gewoon zorgen dat we voor 20 juni dat hebben vrijgespeeld. Want 20 juni is de deadline en dan wordt de giveaway van de 1 miljoen edelstenen trouwens bekendgemaakt. Dus dat is sowieso een ding. Ik moet hier trouwens eventjes oppassen. Maar dan worden we zeg maar ook beloond met alle legendarische startups op dat moment. We gaan even kijken of we die Henk nu kunnen hebben. Ik zal even onzichtbaar worden. En dan ga ik hier gewoon eventjes heen. En dan ben ik benieuwd of die Henk hier nu zit. Ja, die zit hier inderdaad. Nou, die kunnen we nu wel hebben. Dank u wel, Henk. En, oh, ik zou trouwens ondertussen even een thumbs up doen. Ja, alleen maar thumbs up, alleen maar thumbs up. En dan moet je natuurlijk even wachten en dan kunnen we zo meteen weer een thumbs up doen. Ik zat net even in wat andere potjes op mijn hoofdaccount en toen deed echt iedereen een thumbs up. Maar misschien komt dat ook omdat we toen op wat meer trofeeën speelden. Dat dan meer mensen dat doorhebben, dat dat gaande is. Oké, ik kan hier even uitkijken. Nu ga ik helaas dood. Gaat hier iemand een thumbs up doen? Oh, daar doet mijn teammate in ieder geval nog iets. We gaan helaas niet winnen, dus dat is wel jammer. Maar hebben we nu een opdracht voltooid? Nee, dat niet. We moeten even nog een paar potjes doen. Ik zorg er in ieder geval voor dat we die opdrachten gaan voltooien met de knokkers waarmee ik nu opdrachten heb. En daarna gaan we eventjes gewoon op wat hoger niveau spelen. Kijken of dan iedereen thumbs up doet. Want op dit lagere niveau doen volgens mij iets minder mensen dat. Die hebben het misschien nog iets minder door. En misschien moet het ook nog het event voor veel mensen even doordringen. Van hey, we moeten die thumbs up omhoog doen met z'n allen. Dat zou wel nice zijn als we dat binnenkort met z'n allen hebben. Gaat lieve Jody dat doen? Lieve Jody is in ieder geval Nederlander. Nee, die doet geen thumbs up. Dus dat is jammer. Ja, iedereen moet thumbs up doen in Brawl Stars. Ik zal hem in ieder geval weer eventjes doen. Gewoon elke keer allemaal thumbs ups. Hier, daar komt hij weer. Weer even een thumbs up. Die is het tegenstander. Ja, die weten het wel. Hey. Het is trouwens helemaal niet bedoeld om te teamen. Waarschijnlijk doet niemand dat. Maar op zich wel nice. Kijk, dit is mooi. Zij hebben het wel door. Wat zou ik doen? Ik zou hier even onzichtbaar worden. En dan ga ik hier in één keer een surprise attack doen. Oh, die Baron die zit daar nu. Wat ga ik doen? Ik ga hier gewoon eventjes hier langs. Ben ik benieuwd of die Stu hier nog zit. Oh, die zat daar wel. Maar een beetje op het hoekje. Ik zal hier even uitkijken en dan ga ik nu hier naartoe. Ja, eens kijken of die hier nog zit. Yay, dat is mooi. Oké, dan moet ik trouwens wel uitkijken. Mijn teammate is helaas dood. We willen wel natuurlijk even zorgen dat we hier eerste gaan worden. Oh. Nou, niet gelukt. Maar in ieder geval mooi dat ze een thumbs up deden. Dat sowieso. Hier, we gaan even onzichtbaar worden. En dan gaan we eens kijken of we nu hier dat team kunnen pakken. Oh lol, die Miko, mijn teammate, was daar ondertussen ook al. Dus dat is wel lekker. Ik zal even... Oh nee, dat heeft hier trouwens helemaal genut in die bosjes. Dat is een beetje stom dat ik die daar deed. Ja, dat heeft totaal geen nut. Even kijken of we die Angelo nu kunnen hebben. Ja, die kan ik nu met mijn super hebben. Mooi, dan hebben we dit potje in ieder geval gewonnen. Dan heb ik nu 2 opdrachten voltooid volgens mij. Dus dat is wel eventjes lekker meegenomen. En dan hebben we in ieder geval eventjes 2 dagelijkse startups. Dat is wel echt ziek lekker hoor, die dagelijkse startups extra erbij. Dan ga je toch wel iets sneller omhoog. We kunnen trouwens even knokbal 5 versus 5 doen. Dan moet ik gewoon even 1 potje met Lily winnen. En dan hebben we dat ook gehaald. Want hier zijn we met 10 spelers tegelijkertijd. Misschien dat hier veel meer spelers thumbs up doen. En dan doen we hierna even een potje op wat hoger niveau qua trofeeën. En dan gaan we even kijken of er daar verschil in zit. Of meer mensen dan een thumbs up doen. Maar kom op. Even iedereen een thumbs up. Trouwens, 3 tegenstanders hebben gewoon een spelerstitel. Dus die zitten wel redelijk hoog, denk ik. Hier, thumbs up allemaal. Thumbs up. Waarom doet niemand een thumbs up? Jongen, jongen, jongen. Dit is niet de bedoeling natuurlijk van het event. Ja, zo meteen doen we even op wat ander niveau Brawl Stars. Eens kijken of dat beter gaat. Even hier wat damage. Ja, even uitkijken hier. Oh, dan ga ik helaas dood. Daar gebruikt iemand zijn gadget. Nou, ik zie jullie wel na dit potje hopelijk hebben gewonnen. Want dan hebben we weer een opdracht voltooid. Maar daarna gaan we even spelen op wat hoger niveau dus. Oké, helaas heeft onze tegenstander net gescoord. Met nog 11 seconden te gaan. Dan heb ik een hard hoofd in dat dit nog goed gaat komen. Maar zeg nooit nooit. Nee, dat gaat helaas net niet goed. Kan ik hem nog killen? Ja, dat wil wel. Nee, we hebben het niet gehaald. Jammer. Oké, nou weet je wat? Die opdracht voltooi ik binnenkort wel even. We gaan nu eventjes op wat hoog niveau spelen. Gewoon met de hoogste trofeeaantal waarmee ik op dit account kan spelen. En wat is dat? Ja, dat is nog steeds niet te hoog, maar dat is Jessie. Dan doen we dat wel eventjes. Ik kan hier trouwens nog 100 credits claimen. Dan gaan we bijna een nieuwe legendarische knokker vrij spelen. Maar het laatste potje en dan gaan we eens kijken of nu iedereen wel een thumbs up doet. Nou, op dit niveau verwacht ik eigenlijk wel dat meer mensen dat doen. Omdat dit wat meer de actieve Brawl Stars spelers zijn. En ik denk dat die iets meer doorhebben wat voor een event er op dit moment gaande is. Oh, we moeten tegen bots. Huh?
Terwijl ik op 500 trofeeën zit. Maar dan kunnen we in ieder geval kijken of mijn teammates het doen. Ja, er is iemand die een thumbs up doet. Hey. Ja, mooi. Dat moeten we natuurlijk hebben. Eentje van de andere 5. Of nou, 4 moet ik zeggen. Want ik zit er zelf natuurlijk ook bij. En dan doen we natuurlijk zelf weer een thumbs up. Want we moeten gewoon zorgen dat wij hier zoveel mogelijk thumbs up doen. Oké, nou kunnen we die bal binnenlopen. Mooi. Dan heb ik nu in ieder geval mijn super met hypercharge. Dus dat is wel een lekker begin van deze ronde. En dan zal ik mijn gadget erbij aanzetten. Kijk, dan doe ik daar sowieso veel damage. Ja, hebben we die Poco nog hebben. Top, en die is nu gekilled. Lekker boys. Hier, allemaal thumbs up. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Oeh, dat scheelde niet veel. Daar ben ik bijna geraakt door die Melody. Oh nee, die Melody. Door Mandy. Lijkt allemaal op elkaar, hè, die namen. Ja, oké. Gaan we daar weer een kill maken. Volgens mij heb ik daar weer een kill gemaakt. Even uitkijken voor die beer. Dan kan jij wel scoren. Ja, dat gebeurt niet. Alsnog vind ik een thumbs up. We moeten natuurlijk positiviteit verspreiden in Brawl Stars. Ik zal hier even uitkijken. Oh, dan ga ik uiteindelijk wel dood. Ja, weet je, zolang we gewoon lekker thumbs up blijven doen met z'n allen. Of je nou wint of niet. Gewoon lekker doen. We hebben dit potje uiteindelijk gewonnen, dus dat is mooi. Dan hebben we nu... Oh, trouwens geen dagelijkse starterops erbij. Ik zal nog even een paar potjes doen, zodat we die 2 extra starterops er ook nog bij hebben. Allemaal een duimpje omhoog. We gaan trouwens lekker... Ja, kijk. Hier hebben mensen het door. Allemaal een duimpje omhoog voor dit event. Oké, ik ga trouwens echt als een jacko met Jesse en zo. Ja, dat slaat helemaal nergens op. We kunnen weer een duimpje doen, dus dan doen we natuurlijk weer een duimpje. Even kijken. Oeh, die zag ik al wel een beetje aankomen hier zo. Moet even oppassen. Ik zal trouwens even mijn gadget erbij zetten. Ja, dat was niet heel erg nodig. We doen in ieder geval mooi wat damage. Dan kan ik zo meteen weer een nieuwe super neerzetten hier. Oh, dat is wel jammer dat dan Tick net daar ook zijn super neerzet. Maar we doen in ieder geval mooi damage hier zo. Zal die Tick weer even aanvallen. Oh, ik kan mijn hyperkracht daaraan moeten zetten. Nou, maakt allemaal niet uit, jongen. Ik pak ze allemaal met mijn Jesse. Ik vind Jesse op dit niveau altijd zo chillen knokken, jongen. Hier, dan kan mijn super daar weer mooi een beetje pushen. Dan moet iedereen daar weer naar achteren. Dus dat is lekker. En dan gaan we even kijken of we hier nu weer de boel kunnen killen. En dat is weer een mooi potje gewonnen. Hey, kijk, die doet duimpje omlaag. Dat moet niet, jongen. Je moet duimpje omhoog doen. 9 kills gemaakt. Oh, dat ging mij echt heel lekker. Maar we hebben weer 2 starterhomes erbij. Oeh, mythisch. Dat is lekker. 200 krachtpunten. Dikke prima, want ik heb coins en krachtpunten tekort op dit account. Dus 100 coins ben ik ook gewoon hartstikke tevreden mee. Maar leuk event. En ik laat het er nu wel bij voor deze video. Ik bedank jullie voor het kijken. Dan heb ik tot slot nog één ding te zeggen. Dus natuurlijk, ik zie jullie later, bazen. Heb jij ook zo donders genoten van deze video? Dan vind je de video die... hier komt te staan waarschijnlijk ook wel leuk. Dus zeker weten, even checken uit. En abonneer. Dan blijf je natuurlijk op de hoogte van al mijn video's. Dan word je lid van de Bowser Army. Doe hè!